Wat docht het dan fleuren gewoon net de zinnen erbij. En dat nou een nacht met vroegstående groen en autoruitenskrabje van de mondpetiet. Nou, dat zit er de komende dagen net in. En hoe het green worden van de bjemkesprutsen hier bij mij, is het altijd greener en greener en greener. En het geldt voor de hele natuur. Ja, en dat prachtige waaien, ik kon nog saboeten staan. Maar, wil u te wien, want de wind viel de nog fris aan en die stut zich daar gewoon meer en meer de kop op. Het waar. Joen en vannacht een beroende loft. En staan er gewoon eens even kans op wat ruim. Het stelt net volle vaart, maar het kan zijn wat weerd worden. Temperaturen zo'n graden, zuidwestenwind, krachtig, 4,6. En dan wordt het weer stevig. Morgen bewolking, ik denk dat de zin het krijgt net eruit of het zo in de joentijd nog even mensen maar in het waardgebied. En vierders kunnen er eens even wat ruim of licht ruim vallen. Het smiet geen millimeters op, maar het wordt dus even weerd. Temperaturen morgen al rond 13 graden en de wind komt uit het westen en het zuidwesten waai, matig en vrij krachtig. Zeggen we nou Woensdag, Donderdag en Vrijdag, dan zijn dat 3 maaltijdsdagen op een richtje. Op Woensdag en Donderdag een gemiddelde temperatuur in uw provincie om het bij de 17 graden heen. In het oosten, zuidoosten misschien wel 19 of 20, flink wat zinnen. Op Vrijdag wordt het zijn 15 graden, ja dat zit daar gewoon eens even een storingje om te komen. En het weekend wordt dan weer wat koeler, maar we moeten morgen weer even in het waarschuwen.